Goedenavond, welkom bij de Avondshow. Mijn naam is Arjen Lubach. We beginnen met een rondje NAVO-staren. Want we krijgen er een nieuw vriendje bij. Zweden mag van Turkije en Hongarije lid worden van de NAVO. Yeah! Hey, ik heb het altijd al gezegd, Erdogan en Orbán, dat zijn mannen met het hart op de juiste plek. En Zweden kan meteen aan de bak, want deze week begint een enorme NAVO-oefening. Het is de grootste militaire oefening in Europa in meer dan 25 jaar tijd. De NAVO is vandaag begonnen met een mega-operatie die tot juni dit jaar gaat duren. 90.000 militairen doen eraan mee. Zo, 90.000 militairen en het duurt tot eind juni. Ja, ze doen waarschijnlijk eerst een voorstelrondje en dan is het alweer half mei. We hebben hier één bal en je zegt steeds de naam van degene naar wie je hem gooit. François. Agneta! En dat de NAVO zo'n grote oefening houdt, dat heeft natuurlijk te maken met Poetin. Want je moet in deze tijden rekening houden met het scenario van een nieuwe oorlog. De intenties van het staatshoofd van Rusland, waarvan we echt denken dat hij zich niet gaat beperken tot de Oekraïne. En daar moeten we echt als NAVO gereed voor zijn om snel te kunnen acteren. Ja, snel acteren, dat is echt heel belangrijk. Pang, oh, ik ben geraakt. Oh, het gaat alweer. Oh, nu doet het weer pijn. Ik ben een gebakken ei. Oh, ik word betast door de leraar. Pang, pang, eindscène. Snel acteren. Dat is heel belangrijk. En om ze extra afschrikwekkend te maken, hebben die oefeningen ook altijd hele vette namen. Hè? Deze heet Steadfast Defender. Dat is vet, toch? Sommige klinken ook echt als namen van Steven Seagal's films. Weet je, zoals een paar jaar geleden, toen hadden we deze, Iron Wolf 2. Dat je denkt, er was volgens mij helemaal geen Iron Wolf 1, maar dat maakt niet uit. Fuck it, ik ga toch lekker kijken. En je had ook nog deze, Joint Warrior. Toevallig, dat was ook mijn bijnaam toen ik filosofie studeerde. Trouwens, nee, wacht even. Nee, ik was professor Jonko. Hoe kom ik dan bij Joint Warrior? Oh, dat was in groep 8, denk ik. Nou ja, maar, ja. Maar goed, de NAVO oefent dus met veel machtsvertoon langs de oostgrens. Maar ook in Nederland moeten we ons voorbereiden op oorlog. Nieuwsuur sprak met commandant der strijdkrachten Onno Eichelsheim. Je zou nu al een soort oorlogseconomie moeten... Ja, daar moet je toch wel heen. Als het aan mij ligt, moet je nu ook naar dat gedachtegoed toe... om de voorraden voor onszelf snel genoeg aan te vullen en Oekraïne te steunen. Ja, een oorlogseconomie, jezus. Even voor de mensen die in het paradijs zijn opgegroeid, zoals ik. Een oorlogseconomie is dat alles in dienst staat van de oorlog. Alle brandstof is dan voor de tanks, al het staal gaat naar de wapenindustrie... alle oranjes gaan naar Engeland, dat soort dingen. En wij Nederlanders zijn dat niet gewend. Hè? Alles in ons schreeuwt, ach, dit gaat toch niet gebeuren. Maar dit zei een NAVO-admiraal vorige week. Alles kan gebeuren op elk moment. Alles op elk moment. Daar schrik je van. Aan de andere kant, als echt alles kan... Hè, dan moeten we er dus ook rekening mee houden dat Poetin morgen zegt... jongens, superstom verhaal, maar ik heb in het oosten nog een heel stuk Rusland ontdekt. We hebben eigenlijk gewoon ruimte zat. Hè? Excuses aan Zelensky en hele bubs, wij trekken ons terug... en ik ga even kijken of ik nog geloofwaardig verder kan in deze functie. Dat is dan ook mogelijk. En ook in Zweden heeft de legertop gewaarschuwd voor oorlog... maar dat ging iets te goed. Dus die moesten vervolgens op het Zweedse jeugdjournaal de kinderen geruststellen. In mijn tijd zeiden Zweedse kinderen... ik heb nog nooit met Poetin gevochten, dus ik denk dat ik het wel kan. En dan smeten ze een paard naar je hoofd zo. Maar tegenwoordig moeten ze dus op tv worden gerustgesteld. Nou, even kijken hoe dat ging. Jag är väldigt orolig att det ska bli krig. Är det så att vi bara förbereder oss eller kommer det bli krig? Vi förbereder oss. Det är väldigt viktigt att säga det. Och oron för att det ska hända något här och nu, det oroar inte mig. Men om det här skulle ske någon gång framöver, då är vi inte tillräckligt förberedda. Oh, nou, ik denk dat die kinderen heerlijk zullen slapen. Gaan we tot slot nog even naar de dierentuin, want daar is een nijlpaardje geboren. Meteen opgegeten door de moeder en die is toen gestikt. Wel te rusten. Hey, hey. Fuck. Zweden. Onze eigen defensie wil ook vaker gaan oefenen, bijvoorbeeld in Zeeland. De Nederlandse luchtmacht wil vaker en op meer plekken kunnen laag vliegen met helikopters. Het oog is gevallen op onder andere de provincie Zeeland en daar zijn ze er niet blij mee. Nee, in Zeeland hebben ze geen zin in die herrie. Bijvoorbeeld deze paardenhouder van wie de paarden in de stress schieten. Ja, nadat ze gewassen worden gaan ze onder het solarium, infrarood. En ja, dat vinden ze heerlijk. Maar je ziet nu eigenlijk al van hoe ze reageren als er iets anders is dan anders.
Want ze vindt het heel erg spannend. Ja, ik denk dat we qua voorbereiding op de oorlog ergens moeten gaan zitten tussen oorlogseconomie en de paarden komen een beetje geërgerd onder de zonnebak vandaag. Ergens daartussen, denk ik. En over de NAVO gesproken, Mark Rutte. Die was vandaag op een vredesmissie in een Nederlands rampgebied, namelijk het aardbevingsgebied in Groningen. Hij is daar om te praten over de schadeafhandeling van de aardbevingen. Hier, hij spreekt met medewerkers van de commissie Bijzondere Situaties en het interventieteam Vastgelopen Situaties. Wat hou ik toch van de Nederlandse bureaucratie. En dit is de commissie Bijzonder Gênant, Vastgelopen Situaties. En dit is We hebben alles verneukt en weten even niks beters dan een commissie. En Rutte en de Groningers, dat gaat altijd een beetje stroef. Dit was een paar jaar geleden toen hij op bezoek ging bij gedupeerden. Morgen. Morgen. Mogen je handen schudden? Ja. Premier Rutte komt elleboogje aantikken bij Henk en zijn Schotse vrouw Allison. Henk en Allison wonen tijdelijk in een huurwoning in Appingedam, want hun eigen huis is door de bevingen onbewoonbaar verklaard. We'll have to be out this house in June. And then. Maar Rutte heeft geen tijd om antwoord te geven, want hij is aan het verkeerde adres. Ja, snap ik. Maar ik ga nu naar de mensen waar je verwacht was. Okay. Thanks. Doei doei! Hij was bij de verkeerde gedupeerde. Oké, dit was een beetje ongelukkig, maar ook gesprekken met de pers gaan in Groningen niet altijd soepel. Kan ik een beetje Groningse nuchterheid deze dagen gebruiken? Ja. Ja. Hij staat daar nog steeds. Gaan we ook even kijken hoe die met Groningse kinderen is. En daar is een scheur. Jezus. En dat loopt ook helemaal door je tegeltjes in. Ja. Oh ja, en je hebt ook nog een kaarsje hier, hè? Ja. Want dat is wel heel erg. Wat een pauperschool, man. Jezus. En dit is de meester? Coleren, man. Lijkt wel een drol met een broek aan. Oh, smerig, zeg. Oké, Rutte die kan dus niet zo goed levelen met de Groningers. En hij is ook nog eens heel slecht in nee zeggen. Want tijdens zijn vorige bezoek werd hij uitgenodigd om de volgende keer te komen overnachten in een zogenoemde wisselwoning. Waarop hij, hoe kan het ook anders, zei, ja, leuk. Dus vannacht, zeg maar, slaapt hij in een wisselwoning. Die zijn bedoeld voor mensen van wie het huis wordt gerenoveerd vanwege aardbevingsschade. Nou, even kijken of hij goed is voorbereid. Goedemorgen, meneer Rutte. Heeft u tandenborstel meegenomen? Ja, zeker. Ja, inderdaad. Hij is hem vergeten. Zeker weten vergeten. Zeker. En SBS heeft het daarnet nog even gedubbelcheckt. En tandenborstel meegenomen? Ja, zeker. Ja. Sowieso vergeten. Sowieso. En ik snap het wel. Het is ook spannend, hè? Een nachtje niet in je eigen bed slapen, in een ander huis, in een vijandige omgeving. Maar gelukkig lag er een heel duidelijk instructiefilmpje voor hem klaar. Beste meneer Rutte, gefeliciteerd. U heeft de juiste wisselwoning weten te vinden. Even wat huishoudelijke mededelingen. De wifi-code is Henk Kamp is een penis. Alles in een kerk en dan een kleine penis. Ja, dat is niet mooi, maar dat kon men niet meer veranderen. De koffiekapjes staan in dit prachtige kabinet. Pas op dat het niet valt. Helaas, de Groninger koek is op. De keuken heeft inductie. Weet u hoe dat werkt? Dat zal wel niet, hè, want jullie verstoken daar alles gas uit. Sorry, ik moet beginnen. De huizen zijn erg gehoorig, dus denk aan de buren. U krijgt van ons één rol wc-papier. Als u meer nodig heeft, kunt u een aanvraag indienen bij de NAM. Kijk hoe lang dat duurt. De huizen zijn erg gehoorig, dus denk aan de buren. Dat hadden we al gezegd, maar misschien had u daar geen actieve herinnering aan. Graag attenderen wij u op leuke uitstapjes in de buurt. De ruïne van de kerk van Garrelsweer. De ruïne van de kerk van Appingedam. De ruïne van de Menkemeborg in Uithuizen. De ruïne van Bakkerij Hoeksemeer. Of de ruïne van het huis van Chaco en Martje naast de brug. Kijk maar uit. Laat vooral een boodschap achter in het gastboek. Nee, gekkigheid, het gastenboek. Dat doen al onze bezoekers. Nog één dringend verzoek. Bij vertrek draai alle kranen dicht. Namens Stichting De Wisselwoning wensen wij u een leerzaam verblijf. Ja. Dan moet hij uitkomen. Moet hem lukken. En dan
We hebben nog steeds iets nieuws. Een nieuw spelletje dat we elke dag doen om de nieuwe Tweede Kamerleden een beetje te leren kennen. Het heet AI of Kamerlid. Je kunt thuis meespelen en hier in de zaal natuurlijk ook. De vraag is dus steeds, is het een plaatje dat door AI is gegenereerd of is het een echt lid van de nieuwe Tweede Kamer? Zin in? Oké, here we go. AI of Kamerlid. Naam? Agnes Jozef. Partij? NSC. Het is een Kamerlid. En dit was de show. Wacht even hoor, ik hoor, hebben we een live beeld nu vanuit Groningen? We hebben live beeld van die wisselwoning in het Groningse aardbevingsgebied waar Mark Rutte vanavond gaat logeren. Laten we maar even schakelen dan, even kijken. Oh ja, dit is die woning. Nou, ziet er wel gezellig uit. Daar gaat hij dus straks slapen. Wat leuk dat we daar nu even live kunnen kijken. Ik vind het wel leuk met zo'n bedje. Het is niet heel groot, maar het heeft wel... Wat? Oh. Oké, dit is... Is dit live? Oh jee. George, volgens mij zit er een toeslagenouder onder mijn bed. Mark, rustig. Ik zeg het nog één keer. Toeslagenouders bestaan niet. Oh, ja. Ja, dankjewel, George. Wel rust. Oké, nou. Slaap lekker, Mark. Jullie bedankt voor het komen allemaal. En jullie bedankt voor het kijken. Dit was de avond. Op naar de morgen! Als je moest kiezen of abonneren op dit kanaal of naar NPO Start gaan en de hele aflevering terugkijken, wat zou je dan doen? Ik wacht wel.